en wens jullie ontzettend veel mensen toe die komen kijken en bewonderen wat jullie allemaal gevonden hebben. Ook die betrokkenheid en die verbinding duidelijk zoeken die jullie echt wel gelegd hebben in jullie natuurlijke habitat in het Landshuis. En ik hoop dat dat ook daadwerkelijk gaat gebeuren, maar ik hoop het niet alleen. Ik kan eigenlijk al zeggen, ik heb daar het volste vertrouwen in gezien de jeugd die hier ook aanwezig is. Beste mensen, nog één keer een daverend applaus voor de werkgroep Archeologie en alle betrokkenen die dit nog opstaan. Tom, de werkgroep Archeologie Hulst heeft een nieuw onderkomen. Ja, dat klopt. Daar zijn we vandaag voor bij elkaar gekomen. Ik ben in de plaats van onze burgemeester vandaag aanwezig om het te openen. Zij is door droeve omstandigheden helaas niet aanwezig. Wat dat betreft zijn we hier met ontzettend veel enthousiasme ook ontvangen door een werkgroep Archeologie die echt staan te popelen. Om de scherven die hier allemaal liggen, de geschiedenis van Hulst terug tot leven te brengen, bij wijze van spreken. Door mensen zelf te laten puzzelen. Ja, dat zag je bij jong en oud. Ja, zijn we hier eigenlijk aanwezig. En zij zijn natuurlijk thuisgekomen na een omzwerving. Hè? Dus dat is natuurlijk fantastisch om dat te kunnen vieren. En de archeologische kelder ook formeel vandaag daarbij te openen, wat vrij uniek is in deze locatie in het museum.